Wat een plakje hier net. Ja, ik ben die auto vandaag helemaal zat. Nou, Ik wil... dat was wat. Kijk, wacht. Ik doe aan mijn handen. Kijk, ja, hier. Wat was een wel mooi station, vind ik, hè? Nou, ik wil mooi de trein. Maar, Het is een prachtig station. En wist nou, we hebben binnen. Drop het in de comments. Next! Nee! Droegam! Een leuk feitje over Veenwouden. Toen we hier binnen reden, zagen we Fairtrade. Ja, Veenwouden, de endgame is on. Het is ook nog een Fairtrade gemeente. Wat is Fairtrade nou precies? Fairtrade betekent eerlijke handel. En dat betekent dat de gemeente Veenwouden eerlijke handel drijft en duidelijk is tegen de inwoners van Veenwouden waar komt het spul vandaan. En de mensen die het gemaakt hebben, hebben een eerlijke prijs gekregen. Dat betekent Fairtrade. Eerlijke handel. Droegam, baby. We gaan nou aan Droegam. En dit is de endgame, baby. Ik ben net meer zo vrolijk. Ze is weer een beetje wurg. Maar ja, dat maakt het niet. Droge hand. Want we kennen het on en we zullen dit winnen. Hoe? Dan? Ik. Nou? Ja, wacht even. Ja? 3, 2, 1. Wat een lekkere pizza. Maar wij iets bij deze eigenlijk. Top. Nou, lekker eten. Hoe heet je dit, jongens? Stopwacht. Ik heb het net te weinig. Wat fijn weer. Ja, sorry. Ja, maar zeg ik Wolven ga dus. Ja, het wordt wel heel dreig nou. Het wordt super regen. Ja, ik weet het net. Ik weet het net. Ja, green. Go. Ik ben helemaal online te blij. Puggentjes! Chill! Kijk, die telefoon nog in. Ja, Chill. weet ik net. Chill. Je met de chill zezen. Achter elke zin. Oké. Maar dan doen we een huispauze hier. Wat een vervelende challenge dit, chill. Ja, die jou we straks om hun chill. Ja, dan is het laatste jaloerig net weer chill. En dan met z'n dit heet dit dan chill. Maar weet je wat echt net chill is? Chill is een pukkel chill. We gaan even op zoek naar de plakken die nog open binnen. Chill. Als we nou richting de lauwe rieden, dan komen terug de volgende plakken. Chill. Gietjerk. Chill. Nee, die hebben we gewoon ondermarkt. Chill, stiet dat ergens? Nee. Ik doe dus die lijst, dit is deze lijst. Oké. Het lijkt het wel een beetje, want ik dacht we zitten wel heel erg voor. Maar als ik zucht naar wat berichtjes zij al in sturen en hoeveel plakken zij al bezocht hebben, dan denk ik dat het eigenlijk nog wel een beetje spannend is. Zo, krijg dus wel, we hebben wel... We krijgt een urenlang niks dienen. Een uren! Maar nu hebben we er 400 keer zijn het zin hoor. Ja, dat dus we dan. hebben echt nog maar 12 uur of zo, dus zit ik je dan wel eens. Ja, we hebben een uur en 44 minuten ongeveer. Oké. We hebben nu hele rieden, dat is wel echt tegen een lang eind. We gaan nu richting Oosterwolde en vanuit daar werken we weer omhoog richting Lauwert. En het Laus nog, als we die het uur hebben, nog weer richting Dokken. We moeten even goed inderdaad nog maar wat hummel tussendoor nog. Bij een wokrestaurant? 2 hele wokken, onbeperkt. Oh, kijk eens. Ja, dus ik het even nog. Nee, guys, hè? Ja? Maar 40 is challenge. Oh, chill. Of zie je nou je even niet. Chill. Nou ging ik het wokrestaurant even bellen chill, maar is het goed als ik dan tijdens het bellen dan net de chill zeg? Ja, ik vind dat goed. Oké. Of de sneaks hem er zo nou dan even in. Als dat lukt. Oké. Oh, hij zit nog. Ik nog een wat zo. Vlieg je nu in mijn kamer? Goedenavond, Luister. Kan ik helpen? Hoi, ik vroeg me af, misschien een gekke vraag, maar zit er ook een meisje bij jullie te eten met roze haar en nog een jongen? Nee, hier niet. Oh, oké, jammer. Nou, dan houdt het op. Goed, goedenavond. Chill. Nou, ze zitten net bij het wokrestaurant. Hé, Michel, wat is hier? Wat is hier? Oh. Oh, ja, dit is het. Nou, Nee, dames en heren, we zijn hier bij de sportclub, de voetbalclub FVV Droge Ham. Nou, fantastisch natuurlijk.
Ja, ik hoef niet meer te vragen waar zijn we, want het lijkt me inmiddels wel duidelijk. Maar, waarom is er nu feest? Ik weet niet, misschien kunnen jullie ons dat uitleggen. Ik weet niet wanneer je deze video kijkt, maar misschien kun je het ons uitleggen. Nee, sorry. Wat is die zinnetje? Oh. Net zo volle tiert, nee. Weet ik, hier beginnen. Jou, denk ik. Zullen we naar Loud? Ja, we moeten naar jou. We Kom. gaan naar Loud, kom. Bel je zo. Bel, Martijn. Bel. Hey. Zo. Hallo. Hi. Hey Jim. Hey, 8 uur, die challenge. Nou, Jim mag je geen wisselen. Oké. Oh, spannend, want ik kan je rieden. Ja. Je mooi Ian Belly en vregen om 10 euro. Heel goed. Oh ja, leuk. Gaan we Ja. Yes. Oké, go, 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 go. Oké, go! Doei! Sleutels! Woe! Oh, dit is gek. Dit doet nog wat. Volle kracht, vooruit! Woehoe! Zo, mijn goede vriend Dennis Belly. Ja, Ik Dennis. weet al, ik hoop dat hij opneemt. Hij praat wel Nederlands, jongens, dus het is geen Fries. Maar dat maakt niks uit. Even, ik heb een mooie luidspreker. Hallo. Hi, ik heb een vraagje aan je. Wanneer ga je nou dat tientje aan me terugbetalen? Tientje? Ja, tientje. Tientje waarvoor? Ja, was toen met mij naar de kringloop en toen had ik iets van je gekocht en je hebt nog steeds niet die tientje van jou teruggekregen. Nou, Ja, ik heb nog steeds niet die tientje. Mag ik nou alsjeblieft mijn tientje? Mag het? Dennis? Dennis. Oh, wat... Oh. Nee. Nou, dat is niet de reactie waar je op hoopte, nee. maar... Hè? Nou, dank je. Vriendschappen zijn verbroken, maar het is de endgame. Dit is hoe het gaat in de Denk endgame. maar. Nee, grapje. Even snel. Dennis, love you. we love you. We love you very much. Maar geef nog steeds een tientje terug. Oké, wat waren TikTok-boys weer heen? Als we nou gewoon dit filmen en dan do en dan makkelijker kennen we je met net mooi zien. Wees hoe mij nou weer wezen dan. 5, 3, 2, 1. Makkelijker kunnen we het eigenlijk net, meidje. Dit team hebben we binnen? Drop het in de comments. Nou ja, we hebben het. Oké. Zijn er nog de sfeer? Sfeer. 20. Wat? Hoe? Geen idee. Maar dit delen ze nooit naar We zijn jou. loud, dat is het hele punt. Die 20 punten, die staan nog maar één. Ja, we binnen hartstikke Super zenuwachtig. zenuwachtig. We willen nu naar Ljouwert. We zijn er bijna, shit. We binnen er bijna en we gaan naar de Oldenhoven. Ja, Omdat ik een liedje ga met Pieter Wilkens over de Oldenhoven. maar te veel kunst. Pieter Wilkens is een legend. Zijn strijd daar. Nee, we denken niet aan zeuren. Shout-out naar Pieter Wilkens. We gaan naar de Oldenhoven, baby. We zijn er bijna, we zijn er bijna. Ja, maar Nog niet helemaal. met de Oldenhoven pakken we die laatste 5 puntjes. 5 puntjes, 4 points. Yeah! Yes, yes! Yes, woo! Yes! Mwah, mwah. We love you, Oldenhoven. We love you. We love Wow, you. high five. Mwah. Ja, dit is niet de laatste. Ja, het is, wij gaan ervan. Oh. Wij gaan naar de omroep. We gaan naar de omroep daar en ik ben zo blij dat het klaar is. Ik vond het een leuke dag, Maar, maar nooit gewoon een keer stappen. het is weg. Ja, dat is toch net weg? Ik. Ja, ik was ben niet schreef. erg. Ik wil in bed lezen, Maar ik weg. was schreven. We gaan ervoor. We gaan naar de omroep. Maar, En we wachten hier op het door team. we wachten op het team en ik ga er zien in de uitslag. Kijk, we gaan ervoor. Let's go! Go! Nee, we hebben nog een laatste obstakel. Oh. Oh ja, hoe laat is Oh. Tijd Ja. voor de... En dat is eigenlijk de mooiste dat zij een foto moeten maken met mooie Co. Ik heb. Vind ik mooi. Vind ik ook een hele mooie. Kunnen En ze net redden en als ze net Nee. redden, dan heeft ze 20 punten natrek. dan is de winst eigenlijk wel bedoeld. Ja. Oh, en we moeten weer bellen. Oh ja. Hoe doen we het? Maar we zitten snel niet. Nee, dat is oké. Dat ken het dus. Ja, oké, want dan weet ik niet de auto. Hey, de Oro! Hey. We hebben nog voor Jim. Oh, wat mijn wekker. Laatste challenge. Je had een foto van een co-maatje. Marco. Oké.
gaat 30 minuten lang chill. Oh, chill. Chill. Tot zo, doei! Oh, chill. Tuurlijk, dus zei die Kono. Dat heeft al van tevoren bedacht. Ik denk wat net, want dan kan het niet meer lukken. Nou, wij gingen 400 kijkvinden wij. En we maken 400 selfies. Want ik wist dat ze dit was, want ik vind het echt nice. Ik ben zo voor een kijkje, ik kan niet en dan hebben we nog een yellow op. Oké. Hoe steekt mijn frustratie? Oké. Ja, let's go, chill. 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 Ja, maar deze is top. Laatste code, dat ging er nooit redden. Chill. Oké, hij is dan coach, joh. Ja, ben je die boel? Woe! Ja, ik was een dikje vastpakken, maar dit is er net. Zo. Ja, ik zussen. Oké, ja, we hebben ongeveer 4 minuten om een foto te fixen en om nog nooit te maken. Ik kan me echt niet voorstellen dat ik van 4 uur heb opgestaan. Zo knetter. To the right now. One up this time. Wij hebben nog zoveel tijd hoor. Maar het eerstvolgende plakje is 40 kilometer, 40 minuten verderop. En dat hebben wij dus net. Dus wij moeten nou maar accepteren maar de punten die we nou hebben. En hopelijk is het genoeg dat wij boeken hebben. Ja. Wat denk je stel? Ik denk het wel. We gaan Ik twijfel. een beetje in twijfel geval. Nou, Bertha. Hoi. En door. Oké, dan moet je nou ook nog zo een TikTok hebben, Sumarik. 3, 2. Jennifer, waar ben wij nou? Ja, nou groei ik gewoon een beetje, zeg maar. We hebben nog 15 minuten om net om en het is 30 minuten erin. Ja, klopt. Correct. Hoe? Eeuw. Ik ga alsjeblieft wel. Wat thanks. De auto versieren. Wow! En ze winnen eigenlijk best wel dichtbij. Serieus? En ze winnen Samar, maar ja, als ik het wel redden, denk ik. Kijk daar. Binnen nou en een kwartier. Ja, dat lukt wel. Nou, burgemeester van alle oude 20 minuten niet hè? Dat is spannend. Dit wordt heel spannend. Maar ja, wij winnen er al. Wij zijn er al. Als we oren komen, maar we een iets leuke hippe briltje op dan en een feestje. Ja, uiteraard. Oké. Die club binnen. Welke kant komen we nou in Lauwert weer in? Dit is helemaal niet waar ik bij ben. Als ze 1 minuut oer komen, hè? Wist de Sjaak. Hebben ze 20 punten noodtrek. Ze hebben nou nog 2 minuten. Jennifer, best wel klaar voor deze overwinningsrit? Zeker. Oh, shit. Hoe gaat het moeilijk? Nee. We gaan zien. Wat een Oké, dat is nou voor de puntenstelling, denk ik. Ja, go. Doen we. Go. Oké. Daar zit erop. Ja. We gaan naar de puntentafel. Doe iets slag. Eerst krijgen we dus verschil hier. Ja. Oh, oké. Ik heb... Dat is best wel... Nee, dat is helemaal niet. Ja, Oh, op zich. Nee, oké. Dat is dat is maar één. Dat is maar in je plak eigenlijk. Ja. Ja, oorlog. Als het een held weer. Oké, nou, we beginnen we naar de winnaar. Ja. Als eerst krijgen we de ontdwarpen, denk ik. Oké, wat op pakken. Ja. En steden. De winnaar van de meeste dwarpen. En steden.
Nee. Nou net, dat wij... Moena. Nee. Oké, want het gaat om de meeste punten. Maar wie heeft dan de... Ja, dat waren maar de meeste punten. Nee, de Steven. Oeh. We zijn nog Gieke, want we Ja, zijn dat... Prima dan ondertussen. Oké. Oké, ja. Go! Scheelt echt niks. Nee. Als we Dus nou hoeveel hier, punten? dan ging hier van 20 dan hier maar boos. Nee, we doen, ja. Ja, of in het flatpaal. Ja. Ja. Oh, Wat was de code hier? ja, maar die code hebben we nog een draft. Want dan weer de 20 punten eraf. Ja. Nou, hier wel heel spannend trouwens deze Goed in. race. Hey, gefeliciteerd. Goed spelen. Goed spelen, goed spelen. Goed in. Gefeliciteerd. Ja, goed spelen. Dankjewel. De zinnen die gaat al haast weer onder. Ja, en wij hebben 64 plakken zo. Dat is echt een hele protte. Ja, maar wie een prachtige dag. Gelukkig. Een hele mooie dag. Maar als die mijn plak er nou net is, zo zie je het, Joet. Laten we daar volgende keer maar een in, hè? Ja, dit is dan Deel even 12? Yes. Maar van nou, via het net te abonneren. en te liken. En tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Doei, jongens.